Cheers to the wish you were here, but you're not, 'cause the drinks bring back all the memories. Ik weet net iets dat ik daar echt heel vol van heb. Nou, we hebben hier de winkel nou zo'n 20 jaar gehad. Daarnaast sminken we, maken we pruiken voor toneel en dergelijke. We ontwerpen kleren voor verschillende verenigingen. Wij hebben besloten dat we de feestklingen, dat we daar mee ophouden. Wie dat ik een dreig besluit? Ja. En met name voor Teertske, want die had die haar hele ziel en zaligheid leidt ek in de cliënt. Ze heeft altijd zelf een prot maken, ontworpen en voor de verschillende Sinterklaas sprookjes. En, dus dat haakte er wel in. Ja, dan kies er die rekken heen en dan, was ik zei, de pakste stek vast en overal zitten herinneringen om. Dus het had mij echt best een hele grote tijd en energie en soms ik trainen kosten om daar terug heen en te inventariseren van wat er al hier wie en van wat we al hier voordoen en wat ik dan graag toch ik zelf nog bewaren wil. And the memories bring back your memories bring back your. Nou, wat onder oren, wat we kwartlien maken hebben, is van het Meerke, van het Sint-Pietermeerke. Daar speelt een pauwenfamilie in mij. En daar hebben we voor de pauwen inderdaad een kapje maken, zodat ze die op een holle hebben. En daar binnen rokken bij maken. En daar had best wel even werking zitten ook, dat ze shit. Daar zit best wel even een stoel. Nou, mag ik heel eerlijk bekennen dat we die tops net zelf maken hebben. Die ben gewoon ongeskaft, die kan ik zien. Dus op basis daarvan ben we verder gaan van hoe dat al hier moest. En nou wordt het verkocht. En dan wordt het verkocht, ja. En voor hoeveel euro's, want het is als net in je uit te drukken, denk ik dan. Als je echt de oren betaling had die erin zitten, nee, dan is dat inderdaad net. Maar ze gaan over €15 per stuk enzovoort. En klopt het dat jouw vrouw eigenlijk een beetje besmet had met deze hobby? Ja, via de sminkerij. Ja. Toen wij elkaar troffen, toen sminkte ik al. En dat is eigenlijk dat die ziekte is min of meer op haar oer gaan. En Sadwana werken we nou eigenlijk altijd together. We hebben gezondheidsproblemen als tjenslag dat we dacht hebben dat we gewoon wat meer tijd voor uzelf graag gaan willen. En zo hebben we het besluit genomen om hiermee te stoppen en in een lietsere vorm dan verder terug te gaan. De rest, de Friese kostuums en historische kostuums, dat horen we al hier nog. Dat bleef ik troffen hier. Het bedrijf bleef bestaan. Maar de feestkleding, zeg maar, dat verkeer je wel te heden. Dat doet wel wat mij, ja. Maar ik vind het wel fijn dat het al hier weer een plakje krijgt. Memories